Celmetabolisme in immuuncellen is enorm belangrijk. Ook immuuncellen kunnen hun celmetabolisme aanpassen. Bijvoorbeeld switchen naar een anaerobe celmetabolisme, veranderingen in hun Krebscyclus. Dat is enorm belangrijk om dat te matchen, gelijk te maken met wat de immuuncellen nou precies gaan doen. Maar wat dat ook betekent is dat als er verstoringen in optreden, in de Krebscyclus of in de stofwisseling aan zich, dan kan dat ook impact hebben op de functie. En ik denk dat daarom dit ook een hele leuke vraag is. En dat is ook precies wat we willen gaan onderzoeken in ons onderzoek. We willen echt gaan kijken hoe een metaboliet, zoals we het noemen, eigenlijk een stofje binnen de celmetabolisme, hoe gaat die nou precies door de cel heen? Hoe gaat die door de Krebscyclus heen? Kunnen daarvan leren en zien wat er nou verstoord is in die immuuncellen, in dat celmetabolisme. En dan uiteindelijk natuurlijk ook te gaan kijken, wat is dan de impact op hun functie? Ja, het immuunsysteem gebruikt eigenlijk best veel energie. En dat wordt zelfs meer tijdens een ontsteking of tijdens een infectie. Om maar even een voorbeeld te geven, want wat is nou veel? Ongeveer 7500 kilojoule gebruikt een mens in rust. En dan heb ik het over een man van 1,80 meter en 85 kilo. Het immuunsysteem gebruikt op een dag ongeveer 1600 kilojoule. En dat gaat wel naar 2000 bij een milde ontsteking. Dat is echt wel veel en dat komt in de buurt van ongeveer wat het brein gebruikt, maar ook onze spieren in rust. Ja, maar ik denk ook wel eigenlijk nee. En dat moet ik natuurlijk even toelichten. Ja, in de zin van celstofwisseling is in principe hetzelfde in alle cellen. Althans, de ingrediënten daarvan zijn allemaal in al deze cellen aanwezig. Alleen elke cel zet de celstofwisseling in op hun eigen behoeften. Dus de celstofwisseling is belangrijk voor hun functie. Als een immuuncel een parasiet of een virus moet attackeren, dan zullen ze daar hun celstofwisseling ook voor gebruiken om de juiste hoeveelheid energie te hebben en de juiste hoeveelheid metabolieten om hun taak uit te voeren. Het immuunsysteem kan die celstofwisseling dus aanpassen en dat is ook heel belangrijk voor hun functie. Maar als dat dus niet goed kan of verstoord is, kun je ook voorstellen dat dat gelijk een enorme impact kan hebben op hun functie. En dat is ook precies wat wij willen gaan bestuderen. Van waar zitten die verstoringen nou en kan dat nou zorgen voor bijvoorbeeld symptomen bij ME/CVS? Wat het precieze verband is tussen celstofwisseling in het immuunsysteem en ontstekingsreacties in ME/CVS, dat weten we nog niet zo goed. Wat we wel weten is dat celstofwisseling in het immuunsysteem enorm belangrijk is voor het uitvoeren van de juiste functie, het juiste gedrag van de immuuncel binnen een ontsteking. Als er veranderingen zijn in die celstofwisseling in een immuuncel, noem een monocyt, dan kan deze anders gaan reageren. Die kan bijvoorbeeld meer inflammatoire reacties gaan aanzetten, of juist minder goed zijn in het uitzetten ervan. Nou, dat is eigenlijk ook iets wat we willen gaan bestuderen in ons onderzoek. Van wat verandert er nou aan het celmetabolisme en wat voor impact heeft dat nou aan de stofjes die ze uitscheiden in ontstekingsreacties? En dan vooral in de context van hoe praten we dan met neuronen? En dat willen we dus echt precies gaan uitzoeken, zodat we dit stuk wat beter kunnen gaan begrijpen.